De eerste studiogast die is al bij u ongescoot. Dat is Didi Boskma, communicatieadviseur van de gemeente Noord-East-Friesland. Goedemiddag, Didi. Ja, dan bist bij u in de studio naar aanleiding van de berging van 2 vliegtuigwrakken uit de Tweede Wereldoorlog, Aron Simmer. Een Duits vliegtuig bij Halm en een Engelse bommenwerper bij Holwert. Daar komen nou een aantal lezingen over, maar waarom doe je hem dat eens, die lezingen? Nou, wij hebben een Iependij gehad, een Iependmidje, en daar konden maar 400 mensen terugten. En wij hielden in de gaten dat er volle meer belangstelling voor wie. Dus toen zeiden mijn collega communicatie Simon Bosma en ik van wat kunnen we hierop bedenken? En toen kwamen we bij lezingen en we zeiden ja, waar moeten we dan die lezingen horen? Nou, dat is dan in de Ouderijncentra. Want daar zitten zelfs de mensen die de Tweede Wereldoorlog nog meemaken hebben. En dan hoeven ze net te reizigen. Dus dan kunnen we daar beter heen gaan. Dus daar heb ik contact gehad met 3 van de ouderencentra hier in de gemeente. Dat is Dokkum, Kolm en Verwert. En onjong van, wij zouden hier graag lezingen hebben willen. En met die reden dat we hier bij je eigen bewoners wezen willen. Nou, en dat vonden ze alle leuk. Dus dat gaan we doen. En dan kunnen we meer mensen kunnen wij vertellen over de bergingen. Ja, en over het hele project, hoe dat gaan is. Want wat kan mensen een beetje verwachten als verhaal? Nou, wij dachten dat, ik ben daar zelfs wel bij. Ik hiet de mensen ik wel kom. Ik zal even kwart vertellen over het hele project. Want het is natuurlijk een gigaproject. En dan nemen de mensen van de SMAMF, dat is de Stichting Missing Airmen Memorial Foundation, de SMAMF. Dat zijn de mensen die contacten hebben met de nabestaanden. Die hebben ze ook opspoord. En zij gaan lezingen daar verzorgen. Dat gaat benamen ook over de vliegtuigen, maar ook over dit project. Dus dat zal heel breed wezen en zelfs mij mensen ook vragen stellen. Ja, dus ze kennen wat jaren over hoe komt zo'n heel traject daar staan, wat materiaal baren met zo'n project, maar ook over de hele historie van deze 2 vliegtuigen. Ja, van deze vliegtuigen en hoe ze daarachter kwamen. Want ja, als een vliegtuig delst wordt, er ben in Friesland 5000 vliegtuigen del kwam. Dus dat is natuurlijk een hele soort. Dat is ook een hele protte nog in de Waadzee. Die worden net rommen. Maar deze 2 vliegtuigen die wij wel rommen hadden, daar zitten nog mensen in. En op een gegeven moment is bekend worden welke vliegtuigen dat wijzen zouden. En ja, daar hebben we ook materiaal van noemers. Daar bij Holvert natuurlijk in de Zeediek. De HE 346. Nou, toen we daar een plaatsje van vonden, wisten we van het is dat vliegtuig. En die bemanning zit erin. Daar hebben we ook nog een zegelring al volle jeder van vonden. Dus daar gaan we dan op terug. En dat doen de mensen van de SMAMF. En dus eigenlijk er zijn meerdere sprekers bij zo'n lezing. Nou ja, oftewel ken ik wijzen dat de projectleider van de gemeente Noord-East-Friesland, dat is Harry Veenstra, mijn collega, dat die ook aanwezig is en die kan dan ook best wat vertellen. Maar ik denk dat het best heel interessant is om dit te jaren. Het bad net zomaar en net zo vaak hier in Nederland. En deze klus vooral in Holwert dat is echt een unieke klus hier in de wereld. Net alleen nog in Nederland, maar echt in de wereld. Want ja, die Zeediek moest natuurlijk 100 meter omzet worden. En dat is net niks. Het Weterskip Friesland had er ook een hele wichtige rol in spelen. En ook net Else Oornimmer kent dat samen even. Dus daar hier we een zeer specialistisch bedrijf bij. En die dat al weet hoe vaak dienen hier. En dat maak ik wel. Want ja, het is wel de veiligheid van uw inwoners waar we mee dwaan binnen. Dus er moest ook een extra beveiliging komen, een extra diek komen erachter, zodat het veilig weer. En wij werden boen op 1 oktober. Dus 1 oktober moest de diek weer dicht wezen. En nou, dat weer krap. En waarom weer dat eens? Nou, dan begint het stormseizoen. Ja. Dus dan mag ik, het gebeurt 1 keer in de 1000 jaar dat er zo'n storm komt. Maar ja, je zult maar correct beleven dat het op dat stuit is. Ja, en dat de Zeediek net weer heel is, nee. Precies, dus daar werden de mensen van het Weterskip natuurlijk ook behoorlijk bij belutsen. Dus dat wie een best stuk werk met elkaar. En achteraf zeiden we van, jongen, dat dit al je slagen is. Want wij binnen best wel heel veel uitdagingen zien komen onderwijs. Maar er moesten een protemettingen die worden en die diek moet veilig blijven. Die maak ik net in een zakje. En dat is dan op het gebied van de techniek en alles.
Maar ik ben dan benamelijk belutsen bij natuurlijk de communicatie. Ik heb met mijn collega Simon de hele communicatie eromheen gedaan. En dat wie ik best heel vol, want het moest in een heel kwartskoftje tijd. En dat we pas 2 juli hebben wij teruggekregen van het gaat terug. Nou ja, en we hebben 31 juli de eerste herdenking gehad van het Duitse vliegtuig. Daar wie ik de nabestaan van. En dat is dan weer het werk natuurlijk van de SMAMF om die mensen op te zieken. En 29 augustus hebben we de herdenking gehad van het Britse vliegtuig. En daar hebben we Australiërs bij en mensen uit het Verenigd Koninkrijk. Dus die ben je alle je heen kwam. Dat moet alle je regelen worden. En, ja, dat is een hele put van zelfs. En dan hing je hem dus een sjogmiddag, dan konden mensen komen. Hè? Ja. Dat zei ze correct al even. Ja. Wat voor soort vragen ga je hem daar dan bijvoorbeeld krijgen? Ja, dat kan van alles wezen. Een van de vragen die eigenlijk wel hield bij waarom kwam binnen al menselijke rechten voen. Nou is het in Halvert binnen wel vaker opgravingen west, maar ja, dat weer zo complex dat vliegtuig kon er net erbij helpen worden, omdat men gewoon simpelweg de materialen daar net voor hier. Maar er binnen al wel opgravingen dienen. En in 91 gaan ze ook al wel wat resten voen. Dus we wisten ook wel welke mensen dat al lezen zouden. En het 4 mei-comité van Halvert had dat op een gegeven moment in 91 ook oppakte. Er is een heel paneel kwam met de namen en van de bemanningsleden. Dus dat weer wel heel bijzonder. Die hadden echt een hele protte werk voor die met name Ali Patrouille. Die had zich daarvoor sterk gemaakt. Dat paneel dat leidt er nog. Dus daar gaan we nou eind deze maand denken van wat gaan we daar verder mee doen. En vanzelfs is dat onder het 4 mei-comité. Maar wij binnen daar wel bij belutsen. Misschien met ideeën Jan. Misschien komen er nog onderdelen van de vliegtuigen bij. Maar dat hing het helemaal af van de stafofficier van vliegtuigbergingen. Ja. En daar kunnen mensen dus ook in die lezing en dan meer hoe je Ja. Je zei al even, of door zei al even van Mekkema staat, de column, het Wenswachtcentrum Voswert in Verwert en Dongeraheem in Dokkum. Ja. Daar ga je hem heen. Ja. Kunnen mensen die daar net bij direct komen? Ja, dat wie ik de vraag van u is dat mogelijk? En dat ken gelukkig, want ja, dat willen we natuurlijk wel graag. Dus de inschrijving is nou ook al ingesteld. Ze kennen naar de website van de gemeente daar. En dan zit er een kop vliegtuigbergingen. Nou, en dan kun je een mail sturen naar vliegtuigbergingen apenstaartje noordeest-friesland.nl en dan kun je hun op Jan. En dan jou ook daar wel antwoord op. En ik hou een lijst bij van als het vol is, dan is het vol. En dan kun je natuurlijk nog wel naar een van de oren. Maar dat moet ze zelf weten als het mogelijk is. Maar ze krijgt van mij in elk geval antwoord van je kennen de wol of je kennen de netterjochten. Nou, en dat begint midjes. Dat is ik op fysiek van de oudercentra natuurlijk dat het midjes is. En dan, dan zal een oorloer het 2 uur zal het gauw in beslag nemen ik om. Ja. Ik denk dat het wel heel interessant wordt. En dan ben het dus meer dan die 400 mensen die nou al de kans zien om vragen te stellen. Die kennen dus bij die lezingen terjochten mij vragen en dit hele verhaal. Want het is dus een heel groot project. Heel uniek. Giga. Ja. Daar kunnen mensen dus volle meer oerjaren. Ja. Daar ben ik nog een heel educatieprogramma hebben ontwikkeld voor de squalen. Dus dat is ook heel interessant, zodat de jongeren mij krijgt van hoe en wat. Ja, nou dat in ieder geval je toch een heel soort op het merk van communicatie hieromheen. Wanneer is de eerste lezing? Dat is 31 oktober en dat is in Kalm. In Kalm, goed. Nou, meer informatie is dus te vinden op website van de gemeente onder het kopje vliegtuigbergingen. Tegen dank Didi Bosma voor deze taljochting over de lezingen en over het hele project. En heel soort succes met het project de komende tijd. Dank u wel.